ik en welkom bij mijn 3000ste YouTube comeback. We have lots of both. This is so cool. En wat is dan de quiz dan net als cool is? Hey! We zouden moeten schamen, echt waar. Fuck off. Nu eigenlijk de kans om reclame te maken. Genbrugge. Dus we zijn... Nee, is niet waar. Jullie hebben al te veel video's gezien waar ik uitleg waarom dat ik weg ben geweest, waarom dat ik terugkom. Dan kan ik heel eerlijk zijn met jullie. Ik heb meer dan de helft van mijn leven mij shitty gevoeld over dingen. Ik heb dat nooit kunnen verwerken. Nu ben ik daar al een poosje eindelijk mee bezig. Dus ik ben echt wel aan het healen op mentaal vlak. Ik denk dat het allerzwaarste deel, de stap zetten, genomen is. Je leert met jezelf omgaan. Je leert dingen van jezelf kennen. Wat dat jullie vroeger op YouTube zagen, was een totaal andere Bo. Dat was een Bo dat in een heel slechte plaats zat en dat nooit door had. Nu heb ik dat door. Nu weet ik hoe dat alles komt. Dat is een serieus pad en ik wil jullie heel graag meenemen op dat pad. Omdat ik hoop dat ik hier ook mensen mee kan helpen. Alles dat in de tussentijd is gebeurd zal in de komende vlogs wel duidelijk worden. Intussen werk ik nu als social media manager bij Smile Safari. Letterlijk mijn droomjob. Ik doe dit zo graag. En daar zijn ook al super veel vragen over gesteld. Dus wil ik jullie ook heel graag een beetje tonen wat ik allemaal doe. Want dat is een mega... Zoveel variatie bij die job. Dat is niet normaal. Dus wil ik jullie heel graag tonen hoe dat allemaal een beetje in elkaar zit. Wat dat nu doe in mijn leven. Ik weet niet of jullie de vorige home tour hebben gezien. This! De upgrade! Binnenkort een tweede home tour. Ik ben vandaag aan het thuiswerken. Het is nu maandag. Ik ging eigenlijk heel mijn dag vloggen. Ik heb dat niet gedaan. Want ik moest deze voormiddag naar het ziekenhuis. En het was niet makkelijk. Ik ga gewoon in het algemeen naar een psycholoog. En ik ben nu daar ook naar een psycholoog aan het gaan. Voor na 16 jaar van mijn naaldenangst verlost te geraken. Dus we're taking wins, baby, every day. Ik ga iets uitproberen. Ovenfrikadellen. Oh my god, Bo. Jij hebt diabetes en je eet zo vettig. Het heeft daar niks mee te maken. Het heeft met suiker te maken. Tip! Alles van aardappelproducten dat in de oven moet. Kijk naar de tijd dat erop staat. En doet er altijd nog 10 minuten langer in. Hetzelfde met lasagnes. De topjes zijn aan het opspelen. It is baking though. Update. Mijn frikadellen zijn ontploft. Ik denk dat ze klaar zijn. We gaan ons eerst een keer scannen. Ik heb dus nieuwe sensoren die nu automatisch sturen als mijn suiker te hoog of te laag staat. It changed my life. En ook staat redelijk goed. Allee, nu toch. Let's fuck it up! Eerlijke review. Het is gewoon een vellet frikandel. Niks van verschil van textuur. Ik ben letterlijk over afval bezig. Er zit wel veel smaak in, though. Very interesting. Hallo? Je zet een pakketje. Ja. Oh, de fakkel is. Voilà, mijn werkdag zit erop. Het is 8:15. Ik ben veel later begonnen vandaag, dus heb ik het ook gewoon ingehaald. Heb je een wijze raad? Nee, ik ben die vlog nu al beu. Jullie waarschijnlijk ook. Dat zijn niet alleen. Ik heb gewoon een baby. Oh. Het is ineens dinsdag. Ik weet ook niet hoe dat komt. Ik ga vandaag naar kantoor. Oneer toch schoon, hè. Ik ben onderweg naar de tramhalte. We have lots of boats. Vriendinnen. Mooi. Vraag me niet hoe, maar ik ben in Brussel geraakt. Smurfen. Elke dag begint mijn dag met een wandelingetje door het schoonste deeltje van de stad. Oh my god. Zowel Smile Safari als kantoor is echt zo maar kleine 10 minuutjes stappen van het station. Midden in het toeristische centrum, midden in de shopping. Niet dat je er veel van ziet, maar hoe cool is dit? De lichtjes beginnen stilletjes aan te gaan. De kak gaat naar beneden. Hiermee heb ik dus mijn meest viral TikTok gemaakt. Ik ga beginnen met mijn dagelijkse gewoonte. Zwemmen in het held. Ja, just kidding. Oh my god, this is so cool. Moest je ooit komen? Tip. Als de deur dicht is, niet panikeren. Gewoon draaien. Zot, hè? Zelfs de fitting rooms zijn Instagrammable, komt dat tegen. En we hebben nog iets nieuws. Pink Panther Paints heeft hier dit weekend iets komen schilderen. En eerlijk, het ziet er echt mega graaf uit. Het is echt gewoon geschilderd, maar het lijkt echt wel, als je dicht genoeg staat, lijkt het echt wel op een echte muur. Heel cool. En dat gaat dus blijven tuten. Wow, mensen gaan speciaal naar Italië. Terwijl, you can just do it here. Ik zit nu ineens in het kantoor. Vraag mij niet hoe. This is porn. Check die lichtinval. The view! En als je heel goed kijkt, zie je daar in de verte een oude bekende. Chillings. Oeh, dat brood. Oké. Ik snap de wachtrij wel. Ja. Etage 0. Check die entree. Mooi.
En dat is dus het gebouw. Woehoe. Ik ben intussen terug in Smile Safari en ik ben 2 wortels gaan kopen. Raad nooit waarom. Ik had ziek veel foto's, maar ik heb uiteindelijk kunnen kiezen. De foto's staan online, dus... Girl, heeft er iemand zaken nodig? Ik ben mijn kluts kwijt, maar kijk, laat het mij weten waar je klutsen kunt kopen, want ik raak dat nogal vaak kwijt. Ik ga op de trein nog een beetje visuals verder bewerken. Het is zodanig leuk dat het niet als werk aanvoelt, dus als ik gewoon tijd over heb of moet wachten, werk ik gewoon door, want having the time of my life. Oh, ik ben thuis. Dag thuis, ik ben... Shut up. Oh, het is golden hour. Allee, voor mij porselein hour. I don't know. Oh my god. Shh. Here is je kro, la la la, mijn is no, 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 voor jou is niet, no, no. Gezondheid. Just cutting an onion. Oh my god. It's a new day. Het is vandaag al woensdag. Ik heb net voor het laatste keer ooit, zeg nooit nooit natuurlijk, mijn haar roze gekleurd. Ik ben terug mijn mooie ochtendwandeling aan het doen. Dan word ik hier weer gepest, like elke dag. Update, ik ben nog altijd rete benauwd van duiven. En die hebben hier zo wat eiland ingepalmd. Ik heb net een man zien inbreken in een kraakpand. En vroeger zou ik mij daar iets van aangetrokken hebben, maar ik heb de laatste jaren geleerd, doe gewoon wat dat betrekking heeft tot uzelf. Want al de rest waar je over stresst, dat is alleen maar miserie wat erbij komt. Je raadt nooit waar ik ben. En vraag me niet hoe dat ik hier gekomen ben. Hier zien we een white girl in haar dagelijkse habitat. Een koffiebekertje fotograferen met een prachtig gebouw. Heel mooie bekertjes, school. Pick up the damn phone! Dus. Niemand heeft iets gevraagd, Siri. Shut up. Het is nu 4:20 en ik ben vergeten eten voor middag. Maar ik had een mega goede stracciatella cupcake mee van Bakkerij Bernard Hembrugge. It's so good. Er zit nog chocola bij, maar zo al zelf. Maar oh my god, echt. Ik heb bijna heel die bakkerij leeg gekocht van niks spijt had. Mega goed. Je hebt een pastijtje heen, hè? Vond je het lekker? Maar echt top. Hoe, hè? Maar echt besten ooit. Het is een hand. Mij heen naar beneden. Ik spreek niet Gens, ik ben West-Vlaams. Gent praat zo much. Nee, dat was een heel slechte imitatie. Wacht. Doe nog eens. Ziek lach much, dan nuft. Het cute poesje. Oh, Harme heeft maar een half snor haar. Deze TikTok gaan we nu maken. Hey, dat is nou moeilijk, hè? Wow. En wat is dan een vis dat net aangespoeld is? Of heftige brainstorm sessies? 1, 2, 3. Je m'appelle François. 3, 4, 5. Kijk, dit wil ik dus ook kunnen, hè. Volg ons op TikTok voor de volledige video. Ik ben intussen in Etterbeek. Ik vraag me niet hoe dat ik hier ben beland. Maar ik ben hier ook niet alleen. Ik heb deze prachtige dame bij. Dat is René. René werkt dus in de bakkerij van die zotgoeie muffin van daarnet. Nu heb je eigenlijk de kans om reclame te maken. Ah, Gent-Brugge. Dus we zijn... Nee, is niet waar. We hebben 2 dames te zoeken in Etterbeek. Het is heel lang geleden dat ik gevlogd heb en ook heel lang geleden dat ik naar een première ben geweest. Dus we zijn hier voor de screening van Why the Last Man. Dat is een nieuwe serie op Disney+. En er is pizza, heb ik gehoord. Hey! Pizza met truffel. Nog nooit gegeten. Allee, ik ben naar Italië geweest. Zou me eigenlijk wel moeten schamen. Wat heb jij? Ik weet het niet. Je weet het niet. En is het goed? Ja? Hey! Wat verwacht je? Ik ben heel blij dat er weer events zijn, dus dat is altijd tof omdat je dan weer mensen ziet die je kent. En dan kun je samen genieten van het event. Dat het spannend gaat zijn. We gaan ons volsteken met Virgin Mojito's. Virgin Mojito's. Dus we gaan een sugar rush krijgen. En wat zou je doen moest je de laatste man op aarde zijn? In mijn blootje rondlopen, denk ik. Voilà. Same. En helikopter. Een snackzakje. Oh, bag full of food. Had je al dit in dit zakje? Al dit. Kan je dat internethackies? Snap je de referentie? Nee. Nee. Had in uw cultuurmaat. Maar ziet dat zijn TikTok baby's. Maar nog een generatie lager, of ik ben een generatie lager? Hij is een generatie lager. Ah, daarmee dat ik het niet ken. Ja. Dan zou je moeten schamen, echt waar. Fuck off. Maar, je bent toch maar een jaar ouder als ik? Ja, is het echt? Zeg je niet van 96? Ja. Ah, maar ja, dat is wel. Ah, oké. Goedemorgen! Wat zou een vlog zijn zonder een gezicht aan het bakker is? Ik zit hier terug thuis, vraag me niet hoe dat ik hier gekomen ben. I have no clue.
Ik werk vandaag op het gemakske thuis. En even over gisteren. We hebben dus de eerste 2 afleveringen gezien van Why, The Last Man. En ik ben echt klaar voor de rest te bingen. Ik vond het oprecht goed. Goede color grading. Ziek hoe gefilmd zijn. Echt shots zijn dat ik denk, oh guys. Het gaat natuurlijk niet enkel daarom. Los daarvan, het verhaal zit ook gewoon goed in elkaar. Ik ben mega nieuwsgierig. Ze lossen zo echt wel op het juiste moment zo de juiste informatie. Dus ik zou het echt wel aanraden. En vandaag ga ik niet veel vloggen. We gaan direct al over naar vrijdag. Want ja, jullie willen mij natuurlijk niet zien thuiswerken. We zijn intussen vrijdag. Vraag mij niet hoe. Vandaag zit ik in ons bureau. We hebben dat hier net heel geupgrade. Het is nog niet af, of dat je ziet, maar dat komt allemaal in orde. Heel leuk om een geurkaarsje aan te steken naar je thuiswerk. Ik heb mijn groot voorhoofd nog een keer boven gehaald. Ik ben mijn bangs al beu, snap je? Ik heb er gewoon haarlak op gekletst. Wij gaan straks naar het feestje van Stan, de broer van René. Ik ga de vlog hier afsluiten, want wij gaan morgen op familieweekend en dan is het gewoon familie. Ik zit eigenlijk bitter weinig op mijn gsm. En bitter weinig is eigenlijk ook gewoon een duur woord dat ik nooit gebruik, maar ik had zin om te gebruiken. Veel mensen schrikken daar soms echt van. Maar bon, ik ga hier niet de outro over mezelf laten gaan. Ik ga het laten gaan over deze waterkruik, want die verdient dat meer dan ik. En dus ga ik ook gewoon de video hiermee afsluiten. Mijn voorhoofd blinkt. Kruik ook. Jullie ook. Jullie shinen. Elke dag. Hopelijk hou ik het deze keer langer vol dan anders. En zo niet, is dat ook gewoon oké. Hopelijk zie ik jullie volgende week terug. Bedankt voor het kijken. Totdat ik er weer zie. Met of zonder een kruik. En dat was het.